De zee is wild, de golven zijn hoog. Zeeman, laat dat droog. Het is nu 5 dagen later en helaas is mijn brood beschimmeld, dus de vogeltjes hebben ook nog wat te eten. Op zoek naar een avontuurlijk leven. Denk niet aan je thuis. Dit vind ik nou lekker zuilen. Mondkapjes heb ik hier gelukkig niet nodig. Zeeman. Waar het niet waait, kom je ook niet vooruit. Laat het open. Maar ik heb nog 1100 mijl te gaan, dus ik heb de tijd. Denk niet aan je thuis. Leven. Met het ritme van de oceaan. Zeeman. Als het licht wordt, sta je op. En als het donker wordt, ga je weer slapen. Ik vind dat echt lief van die mensen. Een paar kleine rolletjes zijn er gekomen. Het is 1010 millimar. Wind en golven roepen. Er zijn kleine wolkjes gekomen. Het is 1000 millibar. Ik hoop dat die vannacht gaat stijgen. Dat er tenminste weer een hoog drukgebied komt. Hier van huis, jouw verlangen is de zee. Ondertussen lopen we nog mee met het andere lage drukgebied. Die trekt ons mee. Lekker zee. En je vrienden zijn de sterren. De golven zijn afgevlakt. Mijn ooglapje, maar als het licht is en ik wil slapen. Even een rif zetten. Grootzeil laten zakken. Grootzeil ogen inhaken. De reeflijn weer aantrekken. Boven Bali en Hawaii. Spannend boek ben ik aan het lezen. Helaas is mijn voet ook niet helemaal over, maar ik heb een tijdje in zoet water gezeten. En daarna zag het er beter uit. Het zou kunnen zijn dat er een soort zoutpustels zijn. En die, dat je last hebt van te veel zout. Het anker is een beetje gaan losliggen, het ligt een beetje te tikken. Bind ik nog even vast. Laat dat lopen. We zijn bezig met de bewegingen van de boot. En daardoor heb je 30% minder hersencapaciteit. Wat je best wel merkt met denken en praten. Voor het eerst moet ik nou ook lange broeken aan overdag. Ja, ik ga nu naar het noorden, dus het wordt steeds kouder. Hier voor me is een regenbuitje. Links is ook een regenbuitje. En achter me is ook een regenbuitje. Want en vreemd. Het komt gewoon helemaal voor mij.